De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u Christus. Toen Jezus de menigte zag, ging hij de berg op. En nadat hij zich had neergezet, kwamen zijn leerlingen bij hem. Hij nam het woord en onderrichtte hen aldus. Zalig de armen van geest, want aan hen behoort het rijk der hemelen. Zalig de treurenden, want zij zullen getroost worden. Zalig de zachtmoedigen, want zij zullen het land bezitten. Zalig die hongeren en dorsten naar de gerechtigheid, want zij zullen verzadigd worden. Zalig de barmhartigen, want zij zullen barmhartigheid ondervinden. Zalig de zuiveren van hart, want zij zullen God zien. Zalig die vrede brengen, want zij zullen kinderen van God genoemd worden. Zalig die vervolgd worden om de gerechtigheid, want hun behoort het rijk der hemelen. Zalig zijt gij, wanneer men u beschimpt, vervolgt en lastelijk van allerlei kwaad beticht om mijnentwil. Verheugt u en juicht, want groot is uw loon in de hemel. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Vandaag het feest van alle heiligen. Het feest van de heiligen van de kerk. Wat is een heilige? Wat vieren we vandaag? Allereerst dit voor de duidelijkheid. Heilig word je niet door een heiligverklaring. Heiligheid is een gave van God. En wanneer wij vandaag in de apocalyps mogen horen, ik zag een menigte die niemand tellen kan, dan mag allereerst duidelijk zijn, er zijn veel meer heiligen dan louter de door de kerk erkende heiligen. Een heiligverklaring maakt iemand dus niet heilig. De kerk kan alleen na een zorgvuldig onderzoek constateren, deze persoon is door Gods genade uitgegroeid tot een heilige. Want heiligheid is een gave van God. Daarover zegt Johannes vandaag, we worden niet alleen kinderen van God genoemd, we zijn het ook. Of, zoals een biechtvader het ooit uitdrukte, doe toch gewoon, leef als een heilige. Sommige mensen echter worden door de kerk zalig of heilig verklaard, opdat wij als gedoopte christenen een voorbeeld zouden hebben waaraan we ons kunnen optrekken. In die zin kun je een heiligverklaring vergelijken met een onderscheiding. Niet iedereen wordt onderscheiden, maar zij die door hun bekendheid anderen kunnen meetrekken op de goede weg. Zo is bijvoorbeeld de heiligverklaring van Johannes Paulus II bedoeld om ons uit te nodigen om Jezus met name te zoeken en te dienen door in voor- en tegenspoed stand te houden, liefdevol en krachtig. Alle heiligen. De apostel zegt, we worden niet alleen kinderen van God genoemd, we zijn het. Heiligheid is geen titel. Heiligheid is voor een gedoopte christen de diepste werkelijkheid van het leven. Het scheppingsverhaal vertelt ons hoe God de eerste mens schiep. Man en vrouw schiep hij hen. God keek naar de mens en hij zag dat het heel goed was. Maar sinds dat eerste mensenpaar ervoor koos om zonder God te leven, ging het met ons mensen als het ware bergafwaarts. Maar zegt de Bijbel, uit liefde zond God zijn eigen zoon. In Jezus heeft God ons liefdevol herschapen. Ik leef niet meer, zegt Paulus, Christus leeft in mij. Het doopsel heeft ons allen in Gods ogen opnieuw heel goed gemaakt. Want wij worden niet alleen kinderen van God genoemd, we zijn het. Heiligheid mag betekenen dat Jezus door het doopsel in ons leeft, in ons werkzaam is, als in een heilige tempel. Hoe dieper de relatie met iemand is, des te vertrouwder wordt voor ons ook zijn of haar woning.
Waar mag Jezus verblijven in de woning van mijn leven? Krijgt hij de ruimte? Staat hij misschien nog bij de voordeur? Of nog erger, heb ik hem misschien met de oude kranten reeds in de bijkeuken geplaatst? Moeder Teresa, een andere heilige, heeft Jezus gezocht en uiteindelijk gevonden in de minsten van het volk in het arme India. Het heilig doopsel liet in haar gebeuren wat Johannes vandaag zo enthousiast uitroept. Namelijk dat we niet alleen kinderen van God genoemd worden, papier is geduldig, nee, we zijn het. Moeder Teresa heeft Jezus niet alleen toegelaten tot de voordeur van haar leven, Christus werd haar leven. En velen voelen zich door haar keuze voor Jezus gesterkt. Haar congregatie was dan ook een van de snelst groeiende bewegingen binnen de kerk. Wat betekent alle heiligen? We vieren vandaag die mensen die ervoor gekozen hebben hun doopsel tot voltooiing te brengen, om te woekeren met de genade die daar ontvangen wordt. Want zij willen niet alleen kind van God genoemd worden, ze willen het ook werkelijk zijn. Durven wij ons verheugen over de heiligen binnen de kerk? Want zij laten zien dat het grote geschenk van Gods liefde voor ons allen is weggelegd. Zalig zij, die niet alleen kinderen van God genoemd willen worden, maar het ook daadwerkelijk durven zijn. Mogen God ons die genade geven, dat inzicht, dat we de uitdaging aangaan. Vooral ook op voorspraak van Maria en alle heiligen. Amen.